De e-wixel stiet voor de door. Tongersdei is het Oudjaarsdei en in Noord-Eerst-Friesland wordt op een soort plakken kabitsketten. Hoe had de gemeente hem taret op de e-wixel? Hij dit hier extra coronaregels en een vuurwerkverbod. We zijn wel wat eerder begonnen als oors. Ik investeer in hoe komt maar de coronamaatregelen? Wat docht het vuurwerkverbod? Wat docht de politie? Nou, daar hebben we extra malk op geïnvesteerd. En ik moest karbietploegen hebben we extra oorlezen hand om ervoor te zorgen dat Els wit wet rond is. De gemeente giet ervan uit dat alles netjes verinnen zal. Incidenten, liek als in Twieselerheide, dat de ME en de politie verleden weken nog ingrijpen moesten, hadden in wat eerst nog net west. Het is nog vrij rustig. Ik leer dat ik van oren patten in de gemeente dat het kalm en rustig is. Ik ga er vanuit dat we geen tafereelen hebben zullen als op oren plakken in Friesland en in Nederland. Maar ja, je kan nooit weten en als dat hem dat voordoet, ben wij daar klaar op. De sil op Oudjaarsdei wil extra controleren worden in de gemeente. Alle coronaregels maait zodat het karbidjet net hier heel oors als oors wezen zal. Dat er geen publiek bij kent, dat er geen tenten is, dat er geen muziek is, dat er geen eten en drinken is. Het is mooi twattan, dus Ian en Simaat die kennen karbidjetten, wel in een groepje, maar dan echt op afstand van elkaar, zodat je geen groepsvorming hebt, dat echt bij twattan is die het onderlinge meter afstand staan. En vooral geen publiek. We hebben 59 locaties in onze gemeente, die houden we in de gaten. Namen en rugnummers van de organisatoren binnen ik bij u bekend. Nou, die heb ik even in de eigen jongen. Nou, dat zijn alle keer goede jongens en famkes die ik gewoon even knallen willen, maar ging zo de meter. Nou, daar mag ik ervan uit dat het heel goed komen zal. Maar op Oudjaarsdei wie het weinig bij de kabitploegen sjen, dat is er dit hier net bij. Men kent natuurlijk eens even om een hoekje sjen, terug het route of maar de auto er langs die en even sjen. Maar geen groepsvorming, geen gezelligheid, even een knal en dan wennen hoes.